Inside from Lubbock. To Joy. Finta. Kan iemand gewoon voor mij verduidelijk? Met 2 zinnen van 25 punten. Wat de kak gaat die aan vandaag? Amen. Amen. Wat gaat die aan? Kan iemand gewoon voor mij verduidelijk? Wat de fuck gaat die aan? Jere, ja, man! Die is kak wat die aan gaat. Nee, jere. Is een groot fout. Waar speel die mensen onder grond of wat? Alles speel in Zuid-Afrika niet. Of wat gaat die aan? Nee, oei, jere, help mij. Kijk die kak wat die aan gaan. Jee. Ja, kijk